vandaag? Woensdagochtend. Koningsdag. Ik ben soms nog gewend Koninginnendag te zeggen. Weet je nog van vroeger? Ja. Voor ons was het vroeger, toen wij zo klein waren als jullie, hadden wij Koninginnendag. Wij hadden Koninginnendag. Maar jullie hebben Koningsdag. En we hebben ook koninginnen, en vooral jullie dan Koningsdag, een traditie die wij willen voortzetten. Ja. Want we gaan met z'n allen naar de... Rommelmarkt! Ja, mijn kinderen zeiden al, papa, ik ga mijn centjes halen voor de rommelmarkt. En dan ga ik ze iets heel leuks leren, want ze kwamen aan met hun spaargeld. Een zakgeld, hè? Briefjes. Ja. Ze, we gaan niet op een markt met een briefje van 20 leuke pulletjes kopen. We gaan met muntjes. Nou, Lucy, gaan we beginnen met jou. Dus wat heeft papa en mama gedaan? We hebben hier voor jou een portemonnee zakje gemaakt. Ja. Kijk, allemaal muntjes. En weet je hoeveel muntjes hebben we hier gedaan? Dit is 10 euro. Samen. Maar weet je wat ik nou leerde? Als je dus straks een marktkleedje ziet en ze zegt, nou, ik wil voor dat prulletje 2 euro. Dan zegt Luxie, nee, ik bied 50 cent. Want wat zegt de marktverkoper dan? Nou, doe maar 1 euro. En dan heb je voor 1 euro. En dan hou je dus een andere euro over voor een ander prulletje. Dus papa en mama gaan jullie leren onderhandelen op de rommelmarkt. Zo leer ik dat ook van mijn opa. Ja. Het blijft wel een kinderrommelmarkt. Ja, bieten, onderhandelen. Dus, ze vragen 2 euro, doe maar een zakje. Hey, ze noemen dat volgens mij afdingen. Ja, afdingen. Weet je wel? Hangt een klap op de veemarkt. Ja. Ik wil een koe, ja, ik wil 100 gulden. Nee, ik wil 50 gulden. Nee, 75 gulden. Verkocht. Oké, dus kindjes, we hebben 10 euro aan muntgeld voor jou. En dan ook nog een tientje aan briefgeld. Kijk eens. En dan nu al. Laat nu jouw muntjes eens open. Want papa leerde jullie iets. Gooi ze op de kop. Hop. Hier hebben we ook voor jou 10 euro aan muntjes. En krijg je daar ook nog 2 briefjes van 5 bij. Dat is 20 euro. 20 euro. Nou, en dan doe dat maar in je portemonnee. En dan hadden we net verteld, die is open. Want jullie wouden eigenlijk gelijk jullie grote spaarpotten in gaan zetten. Maar papa zei al, je moet nooit alles uitgeven. Want dat is zonde. Dat is zonde. Want 60 euro hebben we verdiend en dat ga je dan weer verkopen. Ja, dat hebben jullie al. Zonde van jezelf. Dus ze krijgen af en toe wel eens zakgeld van ons. En ze krijgen wel eens wat van opa en oma, wat ze klusjes doen. Hoeveel had jij in je spaarpot? Een brief van 50, hè? Een briefje van 10, maar 60 euro. En dat hebben we ook bij Lucius in de spaarpot en ook bij Luxie in de spaarpot. Dus die laat je gewoon op je groeispaarpot staan. Daar kom je alleen aan als je een heel speciaal cadeau wil kopen. Zoals een make-up set of jij een nieuwe box of een controller of zoiets. Dus zet die maar op jullie spaarpot. En voor Lucius hebben we ook een portemonnee, maar ook centjes. En een grote portemonnee mee. En Lucius die mag ook wat. Die gaan jullie een beetje helpen. Maar Luan en Lucilla die mogen sowieso gewoon helemaal zelf over de rommelmarkt kijken wat ze willen kopen. En Luxie vond dat spannend, zei ze. Ja. Mama en papa gaan jou helpen. Ja, Lucilla zei, papa, ik wil ook dat jij mij leert ze onderhandelen. Hè. Als ze 2 euro vragen, bieden we 50 cent. En ze zegt, nou, doen we dat maar. Er tussenin zitten, daarna. Ja, en dan heb je hem voor een euro. Zie hem, hè? Nou, wij zeggen op naar de rommelmarkt. Wij zijn aangekomen op de parkeerplaats van de rommelmarkt. En we zijn even alles aan het uitladen. Kinderwagens mee, tassen mee. Oh ja, en de trolley. Lu, kan je die even pakken? Ja. Een trolleytje hebben we mee. Heel goed. Luxie heeft een tasje, schatje. Luxie heeft daar haar portemonneetje in. En Lucius gaan we even in de kinderwagen zetten. Papa, ga jou mooi duwen? Ja. En mama gaat Lucius mooi duwen. En Lu aan de trolley. Kom jongens. Let's go. Ga met die banaan. De fanfare al. Horen jullie dat? Dat is een typische Koningsdag. Luxie er ook klaar voor? Ja. Ja? Nou jongens, daar gaan we. Op naar de rommelmarkt. Sil? Ja. Ja, heb je er een beetje zin in? Ja. Moet je wel goed rondkijken wat je allemaal ziet liggen. Dat is heel lang geleden. Nou jongens, daar lopen we dan hè, over de rommelmarkt. Welkom bij elkaar blijven. Het is wel lekker druk. Iedereen is op goed bui vandaag. En goed kijken, Luxie is ook goed kijken jongen. Wat zie je allemaal? Hey. Als je wat ziek moet zeggen, hè? Darmenkraampjes. Papa is vooral kijken, niet lopen, Papa is helemaal blind. Je hebt hier ook een springkussen. En hier. Spulletjes. Kijk, dat zijn hele kleine skielers. Zie je het? Leuk voor Lucius. Een autostoeltje. Nee, die hebben we ook nog, hè? Zal papa dan lekker tracteren op een stroopwafel? Ja, we hebben hier lekker stroopwafels. Die Lucius is ook lekker. Ja? Wat is jouw stroopwafel? Ja? We kijken wat er ook staat nu, dan gaat papa onderhandelen. Over de stroopwafel kan je niet onderhandelen.
Nou, is er, nu krijgen we een lesje hoe dat je een echte stroopwafel gaat bakken. Ga ze echt vers bakken, hè? En je hebt hier allemaal goed, en dan snijd je hem naar midden en dan doet hij de echte stroop. Oh. Hij ruikt dat lekker, Lucilla, of niet? Ja? Je hebt nu al trek, hè? Hey? Wil jij ook? Nee, hè? Kijk, bolletje deeg, pletten, bakken en dan stroop ertussen. Nou, dat wordt wel spannend, hè? Je hebt nu al trek. En voor mijn lieve Lucilla, alsjeblieft. En voor mijn lieve Luan. En kijk eens voor mama. Nou, we gaan hier maar even beginnen met een lekker warme stroopwafel. Want na drie kwartier rijden hebben we wel weer even trek in de buik. Nou, Luus is lekker bij mama. We dachten in ons dorp ook, maar in ons dorp was geen rommelmarkt. Nee, dus we zijn weer van ouds naar IJsselmuiden. Nou, toch wel lekker, Luxie. Toch wel lekker. Nou, deze wel. Wat wil je zeggen, waar is die van mama? Die zit daarin. Maar die heb je hier slim in gedaan. Ah, vandaar. Ik denk, heb ik één te weinig, maar nee, ik heb er wel genoeg. Nou, smakelijk kinderen. Op een goede fonds. Zo, nou, Lucie is verhuisd in de trappelzak. Lekker bij mama. Dan gaan we even lekker eerst wat warms eten. Want het was toch drie kwartier rijden, maar we zijn er weer. In IJsselmuiden. Ik zeg op een goede vondst. Wie? Wat kost die? 4 euro. Vier, mogen we er 2 euro voor betalen? 3 euro. Vijf euro? Nee, dan doen we 4 euro. Ik heb hier nog precies, Luxie. Geef dit maar aan het meisje. Hier, Noor. Zie je dat wel? Mandje. Geef maar aan het juf, aan het meisje, ja. Noor, kijk eens altijd de bellen gaat van. Alsjeblieft. Nou, dan nemen wij jouw baby mee, Floor. Dank je wel, hè. Wat zeg je dan, Luxie? Dankjewel. Ja? Nou, Lucilla, wat wil jij kopen? De picknick. Wie is het bij de kraam? Is die van jullie de kraam? Is het jouw kraam? Ja, ik koop die alleen die volgende. Oh, daar is de eigenares. Hallo. Ja. Nou, Lucilla, wat vraag je dan? Ze vraagt 3 euro. Dan vraag je, mag ik voor 1,50 hebben? Mag ze hem voor 1,50 hebben? Voor 2 euro mag niet. Voor 2 euro? Pak maar 2 euro mee. Nou, dat doen we dan. Zie je dat, hoe dat werkt? Hé? Hey? Ja. Kijk, weet je wat ook grappig is? Spaarzaam. Nu wel helpt je. Dus je hoeft niet per se 50 te zijn? 4 van die 50's. Wat hier? Goed zo. 50, ja? Ja. Hier, hoe vrij? Ja. Hier, nee, dit is een 50'tje. Dat is een 50'tje. En dat is een 50'tje. Ja, geef je die aan de mevrouw. Kijk eens. Nou. Kijk eens, zeg maar alsjeblieft, juffrouw. Oké, dankjewel. Dankjewel, en dat is die band. Voor jou. Zeg je dan? Geslaagd. Pas maar. Ja. Zeker, leren onderhandelen doen we op de rommelmarkt. Mag dat? Ik ga het even doen. Kijk, dan heeft hij hem voor 50 cent. Deal. En Lucilla, wat vind jij mooi? Vraag wat die kost. Nou. Nou, voor 50 cent. Meenemen, en Luxie. Wat zie jij, Luxie? Nou, kijk. Rijk blijven is 1, maar rijk worden is 2. Kijk eens. Wauw, leuk. Geef je 50 centje, Marcella. Toppie hoor. Fijn dat dit weer kan na 2 jaar. Hè? Heerlijk. Ja, heel goed. Wat zeg je dan? Toppie. Dank u wel. Wij gaan bowlen, ja. Strijkijzer. Ja, leuk toch? Ja. Wat was de strijkijzer? Oh, strijkijzer. Een euro. Oh, ja. Papa, die betalen. Ik had jouw centjes in mijn zak. Ik zie, heb jij een strijkijzer? Nou. En Lucius die speelt met alles wel mee, hè? Nou, dank je wel, hè. Doeg. Doe hier maar in de strijkmand, Luxie. Ja, doe maar in de mand. In de strijkmand. Zilla? Kun je erin doen. Kijk, ja, doe je daar alle, maar daarin. Alle prulletjes. Die zijn leuk. Doe weer in. Nou, op naar een horende kleedje. Gaat wel goed. Nou, Luan heeft weer wat gevonden. Wat heb je gevonden, jongen? Hij heeft tamboerijnen gevonden. Tamboerijn. Nou, wat zullen we doen? Een euro? Zo. Ja, allebei? Ja? Zo. Kom je het heel of niet? Ja hoor. Ja, of gewoon muffins. Kun je zelf muffins? Ja, lekker. Luan heeft zin in een muffin. Wil jij er ook een? 3 keer. Hm? Eentje kost 1 euro. Ja. Echt?
En als we okay, de 4 kopen, krijgen we dan een korting. Dat lukt. Papa, nee, deze niet. Deze tuurlijk. Mama, doe ik met... Wil je er ook even luxe zien? Zal ik 5 muffins doen? Hier. Ja. Oh, nou. Zoek ze maar uit. Zoek ze maar uit. Misschien mag ik ook zo. Je portemonnee niet meer even. Dankjewel. Wat heb je gevonden, Lucilla? Kijk, dan hebben we een strijkijzer en een strijkplank. Hoe klapt die? En dat weet opa wel. Dat weet opa wel. Wauw, hey, dan hebben we de strijkijzer van Luxie en de strijkplank van Lucilla. Dat is slim, Lucilla. Nou, weer wat, hè? Wat kost die? 2 euro. Mag ik hem voor 1 euro? Nou, Lucius. Ja, op YouTube. Ja, op YouTube. Kijk eens, Lucius. Schildpadje van een euro. Heb jij nog een euro, Luan? Heb jij nog een euro in de zak? Ja. Nou, heeft broertje ook wat. Alle vier een speeltje. Dankjewel, hè. Kijk eens, Lucius. Oh, ook wat voor jou. Alle vier een speeltje. Ja, dankjewel. Dank jullie wel. Doeg. En wat heeft Lucilla nou gezien dan? Lucilla, wat ben je bij de jubilier? Op een rommelmarkt, de jubilier. Ja, die staat hier ook gewoon. Voor een rommelprijs, hè? Voor een rommelprijs. Nou, 3 klokjes voor 1 euro. 5 euro. Maar niet voor te laat komen, hè? Maar wat is dit voor mooie? Dan betaal je hem ook voor luxe. Ja. Luxe, nee, ik bedoel voor Luan, ja. Ja, die en die. 5 euro. Nou, geef maar. Kijk eens, 2 keer. Luxie, heb je nog een Luxie? Allebei één? Ja. Ja. Luxie ook nog één. Welke wil Luxie? Mama, til even op dan. Mag ze wel halen? Ja. De achterkant. De deze, kijk eens. Ja. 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 Die mooi? Ja? Ja. Ja, heel goed. Ja, die ook? Ja. Hallo, mijn dochter wil er ook nog een. Ja, goed. Kijk eens, geef die maar aan meneer. Ja, als een kussentje eruit laat, is goed. Ja, top. Ik kan hem even nu niet schatten. Nou, horen jullie dat? Ja, dat is zeker, hè? Ja, voor een huis. Hè? Voor een huis, ja. En Luxie ziet wat? Babykleedjes voor de pop. Babykleedjes, hallo. Zijn die babykleertjes te koop? Ja, voor de pop. Voor de pop, ja. Alles 5 euro. Loop maar even heen. Ja. Nou. Het hele rekje voor 5 euro? Heeft u die zelf gemaakt? Ja. Kijk, Lucie. Die heeft ze zelf gemaakt. Oh, roze. Ja, het is een meisjespop, toch? Roze pop. Wat kost die, juffrouw? 5 euro. Nou, loopt de pop er weer netjes bij, Luxie? Wat zeg je dan? Heeft dank ze u? Gemaakt, heeft ze zelf gemaakt. Wat zeg je dan? Dank u wel. Heb jij nog haar zakje? Volgens mij heeft zij... Hier aan de zijkant. Dat ziet er ook wel leuk uit. Hey, Luan, dit was, of Lucilla, dit was van de meisjes een manege laptop. En wat kun je doen dan? Allemaal paardenspelletjes of zo? Ja, gewoon allemaal spelletjes spelen. En doet hij het zeker weten hoor? Kun jij zoeken? Heb je nog 50 cent in je portemonnee? Ja, volgens mij is bijna de portemonnee leeg. Kijk eens. Kijk. Ja. Alsjeblieft. Nou, dank je wel. Veel plezier. Zeg maar bedankt voor deze meisjes. Doe nou. Weer drukker en drukker. Ik kon bijna niet meer lopen. Dus we zijn weer het busje. We zijn geslaagd. Best wel wat leuke dingen gescoord. Dat gaan jullie straks zien. We gaan nu lekker naar opa en oma toe. Alles daar gaan we kijken. De buurt laten zien, jongens. Ja. Geen idee trouwens ook wat we allemaal hebben. Maar volgens mij best wel wat leuke dingetjes. Op naar opa en... Opa. We zijn aangekomen in Zwollywood. Bij opa en oma. Gaan we even laten kijken wat we hebben gevonden. Maar waar papa heel belangrijk benieuwd naar is. Hoeveel centjes hebben jullie nog over? Dat hebben we niet echt geteld, hè? Hebben jullie nog centjes over voor de spaarrekening? Ik heb nog heel veel. Oh, hey. We gaan nu al het investeren en het verdubbelen, jongen. Ik denk dat de meisjes hebben gewonnen met dit gebeuren. Maar ja, dat is het fijne, toch, Lu? Alleen even een tamboerijn. Okay. Lu en papa zijn er aan het meesters. Ik zoek naar een gitaar, hè? Nog een goede akoestische gitaar, maar... Die konden we niet vinden. Die konden we niet vinden. Kijk, heb je hier nog een camera thuis? We zagen wel trouwens, ja, dat was heel leuk. Er waren kinderen aan het dansen, piano spelen, viool spelen. Dat was wel heel leuk om te zien. Ja. Ja.
Ja. Nou. Gaan we eens even buiten kijken. Op een open oma. Oh ja, en één ding. Luan is horloge verloren in de drukte. Ja. Nou, dat is wel balen. Maar Lu, wat ik dan altijd denk. Ik hoop dat een kindje me gevonden heeft en er heel blij mee is. Goed gevoel, toch? Kom, we gaan naar binnen, jongens. Op een open oma. Zo. Nou, uitgeslenterd. Maken we nog één slenter. Gezellig bij opa en oma. Slenteren. Slenteren. Het laatste stukje. Ja, het slipte dicht, hè? We hebben heel veel foto's gemaakt met heel veel fans. Dus shout-out aan alle die met wie op de foto's zetten. Zo, nou, nog een keer. Ooit? Ja, vorige keer kon je er nog niet bij. Nee, nou, op naar binnen. Oh, we are op een baas. Op een baas. Een hele buit. En we hebben nog heel veel centjes over. Gezellig. En wie heeft oma op bezoek? De koning. Kijk, de koning en de toekomstige koningin. Heerlijk, hè? Mooi, hè? Ja. Nou, Ginna, ik ben heel benieuwd naar de portemonneetjes. En nu, we beginnen met het portemonneetje van Luxie. Ja, daar zit nog wel wat in. Volgens mij heeft Lucilla alles ook voorgeschoten, hè? Laat eens kijken, wat zit er nog bij jou in? Want je hebt voor Luxie ook dingen gekocht en ook voor Boer heb je dingen voorgeschoten. Lekker tompoetje. Ja, Boer had muffins gekocht. Ja. Nou, en dan hebben we hier nog Luan's portemonneetje. Daar zit ook nog wat centjes in. Dit is gezondheid. Kijk, dit is nog van Luan. Top. Kijk, dit is van mij. En dit is van jou over. Super. En Luxie, die had het eigenlijk niet echt gebruikt. Hebben wij af en toe wat geld gedaan. Dus dit is nog allemaal over. Ja. Luxie portemonneetje. Leuk, hè? Nou, dat dus verdelen ik weet allemaal niet weer. Precies hoeveel het is geworden. Maar dat verdelen we weer allemaal in jullie spaarpotten tezamen. Goed? Nou hoor, wat hebben ze allemaal gevonden? Ja, yes, zo. Deze is van mij. Oeh, ja. Een panelaptop. Ja. Wow. Dat gaat niet in, hè? Hij moet er nog batterijen. Ja, hopelijk is het open. Wat voor batterijen moet erin? Hopelijk heeft alle batterijen. Is mooi kleedje van Lucie. Doe het niet. Oma even maken. Ja. Een strijkplankje. Kun je de poppenkleren strijken? Eerst voor Luxie. Kom bij, Luxie. Want Luxie hier met een zakje. Ja. Kijk of die jouw hoogte is. Ja, die is voor jou. Hey, die is voor jou. Ja, zo'n potje. Hier, Lux, ga even strijken. Hier is een handdoek. Even strijken. Ga even strijken. Dit mandje heeft ze ook. Met dat poppetje. Zo. Oh, en een mopje. En dan heeft ze ook kleertjes. En die mevrouw had zelf de kleertjes gemaakt. Oh, wat leuk. Oh ja, en het horloge. Deze, dit horloge. Oh. En een mooi horloge. Ja. Zo, dan gaat hij weer. Oh, en de opa heeft de batterij erin gedaan. Zo, heb jij nog een tompoes? Nee. Ja. Nou, oma heeft ook nog lekkere oranje tompoesjes. Dankjewel. Gezellig. Nou, opa heeft ook een batterijtje voor strijkijzer. En we hebben ook nog Samsung. Dit doosje zat erbij en er zitten spelletjes in. Standaardjes. Het is een soort game dingetje of zo. Wat is dit? En hier hebben we een strijkijzer. Je hebt ook een batterijtje ingedaan, die Fie. Ja. Kan je mooi strijken? Hele mooie kleertjes strijken. Goed zo. Kan je mama straks helpen heen met strijken? Dat is leuk, hè? Het is voor water erin te doen. Moet je eigenlijk water erin doen? We hebben ze je leren onderhandelen, wat ik voor jou heb geleerd. Dat is ook heel simpel. Ja, dat hebben we wel. Ze hebben gepingeld, opa. Dat was een euro en een functie voor 50 cent, opa. 50 cent? Ja. Ja, dat is heel leuk. En die tas is ook iets. Kijk, daar zit een hondje in, hè. Die moet je wel even worstelen, hè. Want die is wel een beetje... Ja, mama even de wasmachine doen misschien, of niet? Ik denk het ook. Gaan we altijd even wassen, hè. Hé, maar die is wel leuk. Dit is het mandje ervan. Leuk, hè. Dat was een geslaagd... Nou, Lucilla is helemaal into de computer. Ja, Lu, wat heb jij, jongen? Ik heb twee tamboerijen. Ik heb twee, lieve schatten. Eén is toch genoeg? Ja, die lagen als een setje bij elkaar. Dit is een trommel. En dit is gewoon. Dan moet je gewoon als je zinken, hè? Ja, ja. En
dit is een schommel. Nou, Lula had nog getrakteerd op stroopwafels aan ons en heeft getrakteerd aan muffins. Muffins had hij ook nog en een horloge. Ja. Waarom heb je die dan verloren? Ja, die had hij omgedaan. Ik denk dat hij afgevallen is of zo, dat hij niet goed heeft gehangen. Hopelijk heeft een kind die gevonden is heel blij. Dus kind heeft een horloge gevonden. Nou, ze hebben toch best wel geen idee wat we precies hebben uitgegeven, jongens. Maar we hebben nog geld over, dus dat, dat sowieso. En ze hebben best wel wat nog af en toe wel eraf kunnen pinkelen, wat natuurlijk leuk is. Dat hoort erbij. En dat hoort bij de rommelmarkt. Dus we leren ze ook een beetje met geld omgaan natuurlijk. Er zijn nog twee tamboezen. Oh, ja. Nog eentje van mama. Eentje voor Lucius. Nee, niet Lucius. Lekker een broodje van handen. Ach, kijk ja, Luan die gaat die bowlen. Zo'n klein bowlingsetje had hij ook, hè? Met een klein balletje zit erbij. Dan moet je vier zetten. Vier. Ja. Oscar denkt, hé, dat zijn leuke kegels. Daar kan ik ook wel mee spelen. Vier. En dan drie. Zo. En dan twee en dan één. Ja. En dan... Ja. Ja. Daar zitten we. Oscar zit. Nou, hij is een bowlingballetje. Oscar, niet balletje pakken. Is twee. Twee. Je moet twee keer horen, hè? Ja, kijk op. Het zijn wel hele lichte kegeltjes, hè? Ja, grappig, hè? 1, 2. Ja, zo moet je... Net als een echte bowlingbal. 1, 2. Oh, ja. Nou, dat gaat wel heel goed. En Luxie is helemaal blij met dit setje. Wat is het? Ja, daar kan hij op staan. Leuk, hè? Op je eigen strijkplank. Oh. Ik zou nog wat zeggen. Mama, papa, zegt hij. Papa. Ah, zo blij. Ze is zo blij mee, hè? Ach, opa aan strijk. Opa had een strijk. Nou, ondertussen is papa nog de centjes aan het tellen. Ja, papa de rentmeester kan papa's, toch niet papa's van de centen tellen. Hoeveel er nog over is. Wat is er nog over? Jullie hadden elk 20 euro in de portemonnee gekregen. Ja, dat is... Ik ga nu allemaal nog weer tellen en dan weer elk... Terug doen, weer verdelen. Top. En dan kun je ook uitrekenen wat we daar hebben uitgegeven, want dat weten we eigenlijk helemaal nog niet. Ja, dat klopt. Nou, dat laten we jullie zo weten. Als hij uitgeteld is, dan even Luxie, laat hij het zo weten. En nu hebben ze al 7 euro. Papa de cententeller. Ja, Luxie gaat weer even verder met strijken, liefie. Volgens mij is dit wel een geslaagd rommelmarkt prulletje. Niet strijkplankje met dat strijkboutje. En hier neerzetten. Die weer daar neerzetten. Ja, ik kan hem daar weer neerzetten. Mooie rechtstrijken. Kreukeltjes eruit. Hé, jongen? Ja. Wat zeg je? Oh, zat mijn taartje. Oh. En het poppetje lag ook in een heel lief mandje. Dus dit mandje. En ik kan hier lekker in slapen, Luxie. Ja. Hé, heb je daar de kleertjes gestreken? En ik kan hier lekker slapen. Ja. En in pyjama is het. Oh, is dat pyjama? Ah. Met 20 minuten een broodje hamburger of lekker? Oh, lekker. Ja, lekker. Ja? Ja? Een beetje een pyjama is het. Ja, de pyjama. Die dan aandoet. Ja, dat is de pyjama. Dan die gaat dan slapen. En die gaat dan slapen in het mandje. Ja. Ja. Het is een zakgeld. Dat is een zak. We zijn aan het tellen hoeveel we nog over hebben. Hebben jullie zoveel... We weten het eigenlijk niet. Kijk, en dit is een heel leuk roldingetje. En daar zitten van die blokjes in. Maar hoe haal je ze er nou weer uit? Zitten ze erin, maar... Ik zou denken dat ze eigenlijk weer eruit moeten. En moet je hier op leggen, op de schildpad. Kijk, Lucius, of Lucius. En dan trek je hem en dan gaat hij oh even draaien. Oh, wat grappig. Kijk, moet hem trekken. Gaat hij draaien? Moet hij kunnen lopen? Ja, dan moet hij kunnen lopen. Ik zat te kijken hoe ze eruit moeten, maar ik weet niet hoe ze eruit gaan. Ik kan hem ook niet ergens openmaken. Wat is dit? Hoort ook al niet. Wat is dit? Is hier gaat. Ja, dan moet je ze in doen, ja. Moet je ze even uitpulken. 5 min 3. Dat is alweer lekker werkje. Je kunt ook plus doen, hè? Nee, hoe je dat doen? 5 min 3 is... Je zegt je 2. Ja, dankjewel, Luxie. Nou, hoe ver is het met die stapeltjes? Ik heb nu al ieder 9 euro terug. Lieve Lucilla, en Luan en Lucie, en Lucius, papa heeft even geteld. En ik ben heel trots op jullie. Want jullie hebben elk 9 euro uitgegeven. En van de 20 euro dus nog elk
11 euro over voor jullie spaarpot. Nou, die kan ik er dan mooi weer in. Die kunnen we weer mooi sparen. Toppie. Oeh. Wat ruik je, Oscar? En hier hebben we dan de frituur. Meneer. Oh, heerlijk. Hamburger. Dat gaat er wel in. Ik ga even de gitaar van boven pakken. Alicius, wat ben je? Ja, oh, oh. Aan je tampons. Oh, daar gaat het weer uit. Krijg dan weer even gitaar van oma. Wat wil ik je hebben? Wat ken jij dan eigenlijk? Ik heb de kauwgommandenboom geleerd. De kauwgommandenboom? Ja. Doe eens even zingen, mis. Midden in het tuintje. Midden in het tuintje van mijn allemaal. Dat is een hele moeilijke, dat is een achter elkaar. Leuk, weet je waar je mobiel is? Hé, Lua, dat is de oude gitaar van oma. Daar zong ze mij altijd met mijn zusjes uit voor, hè? Welke is dat? Welke? G? Ja. Dit is de D. D. Nee. Deze past wel goed, of niet? De A. En de A. Wauw, klinkt lekker. Mooi. Oh, en dit is een D. Kan ik... En als deze, op deze en op die? Ja, die op de tweede en die op de onderste. Oh. Nou, speel maar eens achter elkaar wat ik gegeven. Okay. Musjes vinden het altijd leuk om te kijken. Dit is mooi, hè? Ja. Waarom zit hij daar niet? Oh, en dat was goed. Dat is weer helemaal mooi gestreken, Luxie. Toppie. Toppie. Mooi, hè? Deze snaren zijn zacht. Deze is beter. Sorry, ja. Die moet je in de kinderen laten. Ja, nou, laat maar wel, hè. Nou, de kauwgommandenboom is een hele moeilijke. De kauwgommandenboom is... Heel snel. Laat maar zo horen, dan. Dat kan niet. Ja, man, heb je het niet goed, ik kunt er zelf wel lezen wat er staat. Dus dit staat niet goed in de mond. Terug. Goed hoor. Mooi, man. Kun je deze op? Nee, de E heb ik niet genoeg. Wat gaan we doen dan? Wat gaan we doen? Leuk, hè? Die draait als je rondloopt. Ja. Vind je mooi, hè? Leuk. Ja, vind je aan? Is dat niet? Ja. Kijk, deze. Je moet recht lopen. Naar mama toe. Nee, kom maar naar mama. Ik joh. Ja, gaat zijn hoofd ook wel in en weer. Ik zie het. Oeh, opa heeft een lekkere hamburgers. Lekker, chill, kijk eens. Nou, een echte opa Bellingen hamburger. Lekker, Alexie. Eet smakelijk. Yes. Nou, opa, ik vind het een heerlijk hamburgertje. Raar idee, hè? We hebben opa en oma geen boot meer. Nee, de boot is nu geschonken aan iemand anders. Die is er nu op. En die mensen, die kenden jullie ook, de Benninghaas. Wij hadden nog zo'n boek. Meneer Toma en opa hebben de boek erin gelegd. Hebben we hebben nog even veel plezier met de boot. Nou. Het is van opa en oma Benninghaas. Nou, dat is wel leuk, hè, Cilla? Gaan die met de boot verder eten. Vonden ze heel leuk, hè, Jan? Ja.
De Bellingasboot. Dat is weer een nieuw avontuur daar. Jammer. Met mijn bruid, twee van die wijzers. Oh. Daar zaten we in de slaapkamer. Dat was een plekje, hè? Daar ging je rust slapen. Ja, wat dan leuk. Moet de papa hangen, doen ze maar voor in de punt. Leuk. Nou, als die familie dit ziet, dan wensen jullie heel veel plezier met ons oude opa en oma Bellingabo. Ja. Oh, Cello is er met een manege laptop. Nee, we moeten het eten met een D. Niet met een T. Cello gaat alleen mijn oma los op haar manege laptop. Juist. Kijk, Lucy, Oscar, pak je hamburger. Eet moet ben een D. Lucy, Oscar, pak je hamburger. Oh, pas op, pak maar. Oh, stier, wat zegt een stier? En een stier drinkt bier. Hey. Hey, Lucy, stierenpets. Geen stierenpets. Stierenpets. Je moet zelf raden. Gezellig zo, jongens. Ja? Wat is dit, Lucy, de zeehond? Een beetje gezellig. Oh, Luxie doet een kutjoaaa met de zeeleeuw. En Lucilla die doet Samson weer in zijn huis. En met de manege. Ja. Oh, die kunnen daar ook op. Kijk dan. Ga ik een rondje dan? Gaat die draaien? Wauw. Nou, en moeder is aan het spelen uit de map van opa en oma. Ga jij muziek maken, jongens? Kijk jongen, kan jij het ook? Kan jij het ook? Nou, Lucius begint hier met de tamboerijn. En Luan met de gitaar. Hé jongen? Kijk eens. Goed, door. Die vind jij ook leuk, hè, schatje? Kijk, en Lucius heeft weer hetzelfde truitje aan als Luan. Luan, grappig, hè? Dat jullie vandaag ook twinnings winnen. Met je broertje. Hm? Hier, gaan we weer trommelen. Zo, ga zo trommelen. Goed zo. Hey, goed zo, manneke. Ga je lekker trommelen? Hij is helemaal trots op. Popje van Luxie ligt hier lekker te slapen in een mandje, Luxie. Hele mama. Hallo. Dom blondje. Mama, die was een beetje blond. Wat was een dagje gaan. Hey, zeg, hoe kijk je die blokjes er nou uit? Kijk maar, als je zo kijkt, je kunt nergens openmaken. Dus ik zit die blokjes zo uit te putten. Neem zo met je hand kun je erin. Mama heeft ons slimme blankje. Eerste keer dat ik hem erom. Ja, het is er weer in. Nou, dus gezellig. Kijk, mijn neusje laptop wint het van allemaal volgens mij. Ja, ja. Gezellig? Dit is belicht. Dan hebben we alle blokjes eruit. En dan moeten we kijken waar ze in moeten. Dan weet je vast wel. Die, waar moet die? Goed zoeken. Moet je één. Lucius komt ook bij kijken. Zo. Ga maar mee. En die, waar moet die? Oh. Die moet in de groene. Goed zo. En wat hebben we nog meer? Die, waar moet die? Goed kijken. Waar ligt er niet mee? Ja, goed zo. Dat was de tamarijn. Ja, daar is. Heel goed. En die gele, waar moet die heen? Ja, tot die. En dan de laatste. 1, 2. Ja, daar zitten ze allemaal in. Maar hoe halen we ze er nou weer uit? Het is een touwtje door, hè? Hey, goed zo. Gaan we er zo weer uithalen. Zie je dit? We moeten hem eigenlijk tussen het middelste touwtje pakken. Kijk, zo. Zie je dit? Oh. Kan je hand er zo tussen doen. Dan kan je ze weer uithalen. Dus is helemaal blij met de tamboerijn. Ja, goed zo. Grappig, hè? Vind je dat zo mooi, jongen? Nou, volgens mij vermaakt Lucy zich prima met de tamboerijn. Ja, mooi hè, jongen. Leuk dingetje. Nu gaat even met opa aan de hond wandelen. Onder de jas van je papa ligt er niet. Kijk, Oscar staat al te wachten. Nou, tot zo hè. Opa, geen zo'n talk, hè? Nou. Luxie, alles weer opruimen. Was leuk spelen bij opa en oma.
En nu we alles in de trolley. Nou, Zilla, opa en kus. Johan, opa en kus. Bedankt voor de hamburger. Ajus. Bedankt opa, tot de volgende keer. Toedeloe. Zo, nou, Luxie, de schoentjes weer aan. Pas gezellig bij opa en oma staan. Ja. Andere schoentje aan. Ja, meneer. En bedankt opa en oma. Moet je kijken wat ik hier in mijn hand heb. Fijne koningavond vanavond open, oma. Bedankt, hè, dag moeder. Ajus, toedeloe. En ondertussen, jongens, zijn we weer lekker thuis. Na een nou best wel tijdje struinen over de rommelmarkt. En lekker spelen bij opa en oma. Hebben de kinderen van hun spaarcentjes weer wat leuke Prolaria dingetjes in huis gehaald. En is dit weer een geslaagde Koningsdag geweest, jongens. Maar voor vandaag, jongens, sluiten wij deze vlog weer af. We hopen dat jullie ook een leuke Koningsdag hebben gehad. En dat jullie ook nog lekker hebben kunnen rondstruimen op de rommelmarkt. Of niet, in ieder geval een leuke dag hebben gehad. Wij hebben er weer van genoten. Maar van nu zeggen we weer, jongens, vond je het nou weer een leuke vlog? Doe even de duimpjes omhoog. Vergeet niet te abonneren, klik op belletje. En we zien jullie morgen weer in een nieuwe vlog. Tot morgen. Bye. Doei. Wees lekker met ons mee. Je hartslag geeft het tempo aan. Als je danst, boem boem mee, geniet je echt het meest. Door samen uit je dak te gaan. Doe je mee, boem boem boem, boem boem mee. Dans mee en blijf niet staan.